We hebben het stadskantoor de afgelopen weken veranderd in een heel groot projectiescherm. Dat gaan we eigenlijk vrijgeven aan kunstenaars die daarmee doen wat ze willen. En we hebben de afgelopen tijd natuurlijk op dat scherm allemaal beelden laten zien die we hebben verzameld. En gevraagd aan Schiedammers om ook een beeld in te leveren. Daarna hebben we ook kunstwerken uit het museum geprojecteerd. En we hebben al die tijd samengewerkt met een collectief van kunstenaars, Light Up Collective, die dat heel mooi heeft gedaan. Maar we dachten ook van wat gebeurt er nou als we hun ook de vrije hand geven? Wat voor beelden gaan zij dan maken en wat doen kunstenaars met zo'n scherm? En dat is te zien dit weekend. Ik heb eigenlijk het gebouw als, als basis, als canvas gebruikt. Om vervolgens in de digitale wereld dat gebouw na te maken. Maar dan na te maken van allemaal miljoenen kleine kubusjes. En deze kubusjes die bewegen eigenlijk in de wind. En die dansen ook een beetje. Die doen hun ding. Ik heb gekozen om een timelapse te laten zien. Het licht van 's ochtends heel erg vroeg in het donker tot 's avonds. Laat weer in het donker en al het licht daartussen. En dan een timelapse op een hele mooie plek die mij dierbaar is, bij de Babbersmolen tussen Schiedam en Vlaardingen in. Eigenlijk vlak voordat de tweede nationale lockdown van kracht werd, hadden we dit project al in de stijger staan. We hebben toen meteen besloten om het ook te verlengen. Omdat dit een van de weinige dingen is qua kunstprogramma's die door kan gaan. En waar mensen echt wat uit kunnen halen in deze tijd. En ik denk dat dat heel waardevol is. Je weet natuurlijk nooit helemaal hoe het eruit komt te zien totdat je er echt voor staat. En het is enorm indrukwekkend. Het is gigantisch. En het is het grootste canvas waar ik ooit op heb gewerkt. Zo vaak krijg je de kans niet om zo groot te projecteren en aan zoveel mensen werk te laten zien. Mensen die niet eens verwachten dat ze naar kunst gaan kijken, maar die het gewoon uit een ooghoek opeens zien. Hé, wat is er met die toren aan de hand? En dat maakt dit een hele leuke kunstvorm. Kunstvorm die gezien wordt door mensen die niet op zoek zijn naar kunst.